Dat is de brandweer te water. Met hun reddingsboten staan ze steeds paraat. Dat is de brandweer te water. Als bij een ongeluk een mens te water gaat. Ja, brandweerman is zijn beroep. En meestal werkt hij in een groep. Maar één ding doet hij steeds alleen. Met donker water om zich heen. Het duiken naar een mens in nood. In een auto of een boot. Met rubberpak en persluchtfles. Staat hij ook hier steeds op de bres. Dat is de brandweer te water. Met hun reddingsboten staan ze steeds paraat. Dat is de brandweer te water. Als bij een ongeluk een mens te water gaat. Een schaatser door het ijs gezakt. Een surfer van zijn plank gesmakt. Een auto van de dijk geraakt. Een speedboot tot een wrak gekraakt. Zo'n ongeval is gauw gebeurd. Uren wordt er dan gespeurd. De duiker doet ook hier zijn plicht. En heeft vaak wonderen verricht. Dat is de brandweer te water. Met hun reddingsboten staan ze steeds paraat. Dat is de brandweer te water. Als bij een ongeluk een mens te water gaat. Als deze man te water gaat, weet men dat er nog hoop bestaat. Want door zijn kennis en zijn moed doet hij zijn duikerswerk steeds goed. Hij redde menig drenkeling door mond-op-mond beademing. Hij bracht zoveel al omhoog, maar hoeft daarvoor geen eerbetoog. Dat is de brandweer te water. Met hun reddingsboten staan ze steeds paraat. Dat is de brandweer te water. Als bij een ongeluk een mens te water gaat.